Van harte welkom vanaf de Merden Lennigever weer met de tweede aflevering van Fons. Richtig. Mijn zeer gewaardeerde kameraden weet precies wie het programma heeft. We volgen de gasbios. Of zullen we eerst eens even terugkomen, wat is er deze week bijzonders gebeurd? Ja, er gebeurt van alles in bijzonder. Hè. Iedere keer opnieuw verrassingen in het natuurgeweld. Er is droogte geweest, er zijn overstromingen geweest, aardbevingen geweest. Het klimaat is aan het veranderen. En als je dan ziet wat maatregelen dat de overheid neemt, welke maatregelen doorgenomen werden, dan werd ze daar heel erg triest van. Want die overheid gaat het niet redden. Als ze door toch eens wat dicht meer in verdiept, dan zie je dat we eigenlijk al te laat zijn als het gaat over klimaatverandering. Dat niet de vraag moet zijn, kunnen we die klimaatverandering tegengaan? Maar de vraag is, wat gaan we doen nu het klimaat veranderd is? Hoe gaan we ermee om? Ja, maar je vertelt het heel leuk en aardig. Ik ben er ook van overtuigd dat er een kern van waarheid in zit. Maar die klimaatverandering komt toch eigenlijk door de evolutie van de aarde. Toch niet omdat, wat waarom is in 1600, waarom van 1600 die hitte gehad en ijssmelting en verplaatsing, waarom was dat toen? Toen zochten we er nog niet het einde diesel. Ik heb geen enkel probleem met klimaatverandering, men heeft een probleem met klimaatverandering. Oh, sorry. Ik heb er geen probleem met, ik vind het van alle tijden. Hè? Wie zegt, dat wil ze zeggen. Ja. Hè? Nee, ik bedoel, als je bedenkt dat de duinen langs onze kust maar 900 jaar oud zijn, max, hè? Dan weet ze hoe subtiel dat allemaal is, hoe klein dat allemaal is, hoe klein onze aarde is. Dat is het dorpje Mariahope, ik woon 350 jaar geleden door een rivier. Hè? Een rivier door Mariahope, die is weg, die rivier. Dat is maar 350 jaar. En 100 jaar geleden wordt die allemaal door de vervuiling van de aarde. Nou, ik kan zien dat die mensen van Mariahope dat allemaal opgedronken hebben, maar zo is het niet. Het is gewoon veranderd, het klimaat. Het verandert. En zoals de mensen veranderen. Hè? Zo is dat toch gewoon. Van veranderen gebeurt en alles verandert gebeurt. De wedstrijd is ons vak, hè. In die advocatuur, dan moest je verstand hebben van veranderen. Ik zeg altijd, we zijn meesters in een veranderingsproces. Oh, ik dacht altijd dat advocaten meesters waren om in mijn zangers te laten geloven in het verhulken wat ze bedacht hadden. Ja, maar dat heb ik nu gedacht. Maar stap dan nu eens vanavond en probeer eens te begrijpen wat ik zeg. Gewoon een stuk verder. Van weer de gas hier, laten we even gaan. Fantasie hebben we wel. Hè? Ja. Nou, hier hebben we Bios, een familie van Gogh, Sis van Gogh. Ja, geen familie. De jongste broer heet Theo, heb ik begrepen, maar dat leeft nog, hè? Dat is niet de Theo van Gogh. Niet de Theo van Gogh. Nee, gelukkig niet. Ik heb je heel bijzonder op het programma gezien, een festival, een songfestival aan het organiseren, een muziekfestival aan het organiseren voor oudere mensen, senioren. Ja. Nou, dat is denk ik een jaar of 10 geleden begonnen. Toen het Oudere Songfestival is ontstaan in Amsterdam. En ik ben daar 10 jaar geleden geweest, van ik zing hier. En dan bleek dus dat ze dus alleen maar kandidaten hadden van boven de grote rivieren. En toen heb ik dus 2 jaar meegedaan. Maar dat is een hele rit vanuit Zwamen naar Amsterdam. Ik zeg, als jij internationaal pretendeert te zijn, dan wordt het hier een voorronde onder de grote rivieren komt. Toen heb ik 6 jaar gelobbyd. En ondertussen heb ik vorig jaar heb ik dus de eerste voorronde in Zwamen gehad. Dat was een geweldige middag met 16 artiesten. Een heel breed gevarieerd repertoire. En aanstaande zondag 14 oktober, uit de tweede keer. Mensen hebben in de tijd een geweldige middag gehad en we hopen dat dit jaar weer te maken. We hebben inmiddels al 18 kandidaten. Van, ik denk, Viesteweg vanuit Goorlen, bij Tilburg tot en met Maastricht. Met een zeer gevarieerd programma. Maar wat voor muziek maak je die jaar? Als je kijkt naar het totale setting zoals je nu aangeleverd is, dan praten we over Vicky Leandros, maar ook over Elvis en over Ivan Rebrov. En daar zit dan weer van alles tussen. Maar het is voornamelijk zang, niet alleen het zijn in dit geval allemaal solozang. En die worden begeleid door een professionele pianist, Kees van Zandwijk uit Amsterdam. Moet ik me dat dan zo voorstellen dat die gewoon een liedje zingen van een desbetreffende artiest? Ja, precies. En te proberen dan een geweldige stem te produceren met een performance die erbij past. En is er een leeftijd aan gebonden, wat je zegt senioren? 55-plussers, hè? Zou ze niet zeggen, maar daar ben ik wel geweest. Sorry. En
De oudste is volgens mij inmiddels 80. Het frappante wel dat de Senior Voice op dit moment ook een behoorlijke kijkdichtheid. Daar zit een Bob Bollé bij. Die gaat waarschijnlijk naar Amerika toe en die zit in de finale. En dan had ik jarenlang meegedaan met dit Oudere Songfestival. Oké. Maar dit zijn de voorrondes, begreep ik. Maar dat staat los van de Senior Voice, die op televisie staat. Ik denk wel dat ze dat er vanaf gekeken hebben. En in die zin hebben we dus een voortrekkersfunctie gehad. Dus het is eigenlijk, Senior Voice is een televisieprogramma, begreep ik? Ja. Het Oudere Songfestival dat is vanuit Amsterdam gekomen en het heeft toen langzaam maar zeker Limburg bereikt. Ik heb ook begrepen van de organisatie in Amsterdam dat ze 7 jaar geleden geprobeerd hebben om dat in Maastricht van de grond te krijgen. Dat is toen niet gelukt. En wat daar niet gelukt is, lukt dus blijkbaar in het Midden-Limburgse wel. En wanneer gaat dat nou precies plaatsvinden? Zondag 14 oktober, 's middags om 2 uur Wow. in Sint-Jan Baptist in Zwamen. En mooi zo entry betalen of kun je er zo Nee, weer kan komen? iedereen komen. Vorig jaar zat er denk ik nog wel eens 200 man binnen. Zo. Dus ik denk dat we dit jaar dat weer gaan halen, want het is gewoon nogmaals gewoon een fantastische middag voor de lui. Ja, ik zie dat ook als bevorderlijk dat mensen daar van die leeftijd dat die er waardering kunnen vinden of waardering voor hun zang kunnen vinden op zo'n middag. Ja. En dat er een songfestival werd vergaan, dat vind ik top. Het is heel schoon. De mensen die komen daar echt met veel plezier, soms met plankenkoorts. En de tweede keer ga je daar beter. Want als ik naar de totale deelnemerslijst gekeken heb, dan zijn er denk ik wel een stuk of 8 bij van vorig jaar. Die een tweede kans proberen te pakken. En als ik dan in Zwamen win en dan ga ik dan door? Of wie gaat dat? Er zijn ongeveer 10 voorrondes in heel Nederland. Waarvan er eentje in Limburg. Dan gaan er totaal 32, dus 2 keer 16 naar de halve finale. En er is er eentje op 4 november in Houten, in het Theater de Slinger. En op een week later, 11 november, in Heerenveen, in de Tijd Theater door. En het eindigt met een finale, dan moet ik heel even spieken, mocht dat? In het De La Mar Theater in Amsterdam. En dat is op 8 december. 8 december. Vorig jaar had ik het geluk dat ik door mocht stoten naar de halve finale in Houten. Het is gewoon fantastisch om te kunnen zingen met een professioneel combo. Geweldige ervaring. En in die zin hoop ik dit jaar weer te scoren met... in de finale, neem ik aan. In de finale. Nou, we gaan ervoor, hè. Mogen er mensen zich nu nog inschrijven? Dit hartstikke vol. Dat Het is zo, we hebben dus 16 deelnemers mogen er meedoen. Maar er zijn er 18 die waarschijnlijk naar een andere voorronde doorgesluist worden. Waar toen dus minder kandidaten zijn. Wat belangrijk is om te weten, het is een zaak een beetje lekker vol zit in die Sint-Jan Baptist. Dat is goed voor het publiek, dat is goed voor de artiesten. Vorig jaar heb ik gezongen met de Wild Rover van de Dubliners. Heb ik het tot de halve finale geschopt. En dit jaar wil ik het proberen met het Wolgalied van de operette De Sarewitz van Frans Lehár. Ja, dan weet ik niet meer precies wie het gaat. Kijk je het even voor doen? Dat ken ik wel door, ja. Doe eens een beetje verder, een stukje. Es steht ein Soldat am Volgastrand. Hast du dort oben vergessen noch mich? Es sind noch mein Herz nach Liebe sich. Du hast im Himmel viel Englein bei dir. Schick noch einen davon aus zu mir. Ja, dat werd finale. Dat werd finale. Dat kan niet anders. Succes op 14 oktober. Bedankt dat je er was. Ja, zo kunt ze zien, we vliegen van de ene zang en het andere vertellen, of niet voor ons. Ja, het is een dynamisch programma, toch? Heel dynamisch, jong. En wie is onze volgende gast? Ja, stel ik zelfs even voor aan Esti. Ik zal mezelf even voorstellen. Ik ben Alessio Bochum van Relax Driving. En ik help mensen van Rio zelf. Relax driving.
En ik heb nog gezegd, ik zeg, we gaan geen reclame maken. Maar we gaan het toch even hebben over het fenomeen dat mensen die een rijbewijs moeten halen, die daar bang voor zijn. Er zijn nog mensen die zijn bang voor de tandarts. En er zijn nog mensen die zijn bang om een rijbewijs te halen. Bij de tandarts hebben ze speciale behandelmethodes en behandelklinieken voor angstpatiënten. En ik stel me zo voor dat Ernesti bedacht heeft hoe dat nu met mensen gaat die rijbewijs moeten halen. Bino, dankjewel voor de inleiding. Wat het eigenlijk is dat de mensen die rijangst hebben, die hebben het rijbewijs al. Dus die hebben een 10 jaar, 20 jaar, hebben ze het rijbewijs al. En die durven op bepaalde stukken, durven ze niet meer te rijden. Dus ik kan je voorstellen, bijvoorbeeld op de autosnelweg. Ze durven wel te rijden, dat gaat prima. Maar als je naar de autosnelweg kunt, dan hebben ze zoiets van, oh nee, dat gaan we niet doen. Dat is me te eng, ik rij liever om en dan kom ik er ook wel. Alleen het noordeel daarvan is dat als ze iets vermijden, dat het van het ene op het andere overstijgt. Zijn het dan plekken hoe ze bijvoorbeeld ooit een ongeluk gehad hebben, of een bienenongeluk gehad hebben? Ja, dat denken de meeste mensen. Die denken van, we hebben een ongeluk gehad, dan krijg je automatisch rijangst. Maar dat is dus niet het geval. Het kan ook zijn dat ze bijvoorbeeld in een lange stressvolle periode, of met een overlijden, of weet ik veel wat. Als dat over een lange periode plaatsvindt, dat ze dan zoiets hebben van, nu moet ik die auto winnen, dan voel ik me gejaagd. En op een gegeven moment hebben ze die knip. Nee, ik durf niet meer. Het gaat niet meer. Ik heb zoveel spanning. En als ze dat dan eens vermijden, dan dat zaadje is dan eigenlijk al geplant. En eerst keer vermijden is dat water geven. En dan plantje gaat groeien. En op een gegeven moment is het van shit ja. Maar hebben er nu veel mensen last van die rijangst? In Nederland, door een grove schatting, rond de 750.000 mensen. 750.000 mensen, dat is half Nederland ongeveer. Binaal, hè? En met een rijbewijs. Ja. Ja. Echt waar? Dit loopt van tussen 750.000 en 1 miljoen mensen. Wow. Die het rijbewijs hebben en niet met durven rijden of met spanning rijden. Dat kan ook. Ton, dan vroeg ik even, heb je ook zo'n angst toevallig? Ja, wel als ik neer dicht zit, maar voor de verder niet. Ja, of dat is de politie. Dat noemen ze bijrijdersangst. Ook dat bestaat. Bijrijden, ja, dat zou kennen. Of dat ze de politie tegenkomt, dat is goed. Ja, dat is sowieso. Dat kan je me voorstellen. Dat is sowieso. Ja. Maar is het echt zo? En, Dat is, en noemen ze een frappant voorbeeld uit de praktijk dan, wat ze dan... Nou, bijvoorbeeld de lescliënt die ik heb gehad, dat was, ik heb een voorbeeld, dat was iemand die durfde op zich wel te rijden, alleen dat was wat onzeker. Ik zeg van ja, in de stad, daar rijd ik net keer en ik vind de rotonde vind ik eng, ik rijd liever helemaal niet meer. Nou, dus bij mij terechtgekomen en ik heb er laten zien van, het gaat eigenlijk wel. Zeg, het grootste probleem wat ze eigenlijk heeft, zijn die gedachten. Want toen denkt dat ze het niet kent, toen denkt dat ze het niet zuus. Maar uiteindelijk komt er een auto voor rechts, nee, dan stopt ze. Dus dat is het waar gezien. Ja, eigenlijk wel. Dus dan ben je een beetje psycholoog. Ik ben geen psycholoog, ik werk wel samen met psychologenpraktijken, maar ik ben zelf geen... Ja. Ik ben We hebben als psycholoog bij zo'n probleem gehaald om te kijken van hoe kunnen we dat nou oplossen. Als de gedachten heel erg vastzitten, moet je er niet doorheen kunnen prikken, dan verwijzen ze door naar een psycholoog die er gespecialiseerd in is en die gaat er dan weer aan de gang. De meeste hoe met dat vuur komt, is mensen die een ongeval hebben gehad. Dat is gewoon heel erg lastig. Want ik werk door middel van exposure, dus van blootstelling aan die angst. En ja, blootstellen aan een ongeval, ja, bij Duitsland. Dat was een ongeval creëren. Ja, precies. Ja, dat moet ook niet de bedoeling zijn. Nee. Dus dan gaan die meestal naar een psycholoog toe, dan werken we samen, werken we naartoe. En dan kunnen we immers bieden, het rijangst. Ja. En hoeveel sessies hebben ze nu nodig om dat voor elkaar te krijgen? Dat is natuurlijk heel afhankelijk van wie ernstig het is. Sommigen komen bij me binnen en zeggen, oh ja, ik durf helemaal niks meer. Dan is eigenlijk een sessie of 6 is klaar. Dan denk ik, dat is redelijk snel gegaan. Maar dan gaat je ook tussen zitten, die hebben het echt heel heftig. En dan ben je toch wel 3-4 maandjes, precies voor 5, ben je ermee bezig om dat toch vlot te krijgen. Zijn er nog mensen die dit moeten volgen om hun hun rijbewijs te verlengen of een nieuw rijbewijs te krijgen? Nee. Dat is niet zo. Dat is niet een voorwaarde van het CBR of zo. Nee, absoluut niet. Nee, dat niet. Nee. Dus, maar hoe komen ze dan aan die klanten? Nou, onder andere
bekendheid geven. Dat vind ik eigenlijk het allerbelangrijkste. Het werd heel dik afgenomen van, die heeft rieangst. Dus de kinderen drieën, pak dat riebewijs af en laat ze maar toezetten. En ik geloof gewoon dat mensen die hebben het recht, de vrijheid en de onafhankelijkheid, dat hebben ze verworven. En dan moet dit afgenomen worden. En daar stond ik voor. En juist maar ze noemen dit af, ze noemen het zichzelf een beetje af, hè, door hun problemen die ze hebben. Ja, maar als iemand tegen dich zegt van ik heb rieangst, dan heel dik werd er gezegd van dan moest je niet meer rijden. Klaar. Ja. Dan ben je klaar. En dan, Dus dadelijk op het muziekprogramma, dat is een voorlopertje. Zwaar ongeduldig. Ja. Ja, dus dat is eigenlijk meer een stukje bekendheid geven aan het fenomeen rijangst. En het is redelijk simpel op te lossen. En daar moest de stad meer mee. Om terug te komen op die vraag, hoe kreeg ik mijn cliënten van, onder andere van psychologenpraktijken. Daar komen ze vandaan. Dus heel even googlen op relax driven en dan vindt je wel mensen die er over kunnen vertellen. Ja, en dan komt ze er wel, relax driven en dan komt ze er wel. Ja, precies. We zijn op Facebook, op Google gaan ze het invullen. Mogen we een klein beetje reclame maken? Dat mogen we niet. Dat mag je wel. Ja, moet ik gewoon doen. Nou, heel veel mensen die zitten met gedachten, zitten die vast. En ik heb ervoor een meditatie-cd gemaakt. En die kan ervoor zorgen dat het ietsjes afzwakt. Het zal er niet voor zorgen dat de rijangst helemaal verdwijnt. Is trouwens op bol.com te krijgen. Het zal er niet voor zorgen dat de rijangst helemaal verdwijnt. Maar het zorgt er wel voor dat de mensen wat rust krijgen. Het is namelijk wetenschappelijk bewezen dat meditatie helpt om wat rustiger te blijven. En ook in die situatie kun je naar voren halen van wat gebeurt er nou? Wie zit er in elkaar? Wat gebeurt er lichamelijk met mij? En dit kan ervoor zorgen. Op zo'n cd'tje kunt ze inderdaad... ik weet toevallig, dat bestaat ook wel voor pijn weg. Dus dat is wel een leuke aanwijzing. Ja, precies. Nou, ik vind dat een geweldig initiatief van ons. Want er zijn ook mensen die rijangst hebben en even goed gaan rijden. En dan is het niet goed dat dit soort mensen op de weg zitten. Ik vind het bijzonder. Het bevordert de veiligheid op de weg. Precies. En daar ben ik mee bezig. Dankjewel. Nou, heel veel succes. Super, dankjewel voor die verhaal. Dankjewel. Dankjewel.